Ik kom gewoon geen meter dichterbij. Flikker op, man. Vers les docks où le poids et l'ennui me courbent le dos. Ils arrivent, le ventre alourdi de fruits, les bateaux. Dag dames en heren. Ik zeg dat met enige zucht in mijn stem. We zien er ook wat verwilderd uit met z'n tweeën. Wij staan in La Rune. Dat is de finish van de etappe van vrijdag. Waar Roglic van team Lotto NL Jumbo zegevierde. Wij blikken heel kort nog even terug. Waarom? Ik laat zo nog even een stukje Dumoulin zien. Wat is nou precies gebeurd daar? Want Dumoulin was boos over dat hij achter de motor zou hebben gezeten. Kan je dat uitleggen? Nou ja, ik twijfel een beetje, want ik kan niet in zijn hoofd kijken. Hij Nee. was, kijk, de aanleiding was in ieder geval, de directe aanleiding was inderdaad dat er was een afdaling 20 kilometer naar de finish. Daarin zat volgens Dumoulin één echt vlak stuk, zeg maar. En daar zou een motorrijder, of daar heeft een motorrijder, op de beelden kun je het ook wel een beetje zien, te dicht op voor Roglic gereden. En dan rijd je in een slipstream en heb je daar voordeel van. Ja. En volgens Dumoulin kon hij daardoor, terwijl hij vol aan het sprinten was, en hij zat de hele afdaling in het wiel van Roglic, kon hij daardoor het wiel niet meer houden door die slipstream. En daar was hij heel erg boos over. Maar ik denk dat als je daarnaar kijkt, dat er nog wel, ja, dat was gewoon denk ik ook wel de teleurstelling van definitief niet meer de gele trui en inderdaad weer geen ritzege. Er zat wel wat meer in, maar dit was inderdaad de directe aanleiding. Laten we in ieder geval even die teleurstelling waar Daan het over heeft. Laten we daar even naar gaan kijken. Hij zit gewoon in de slipstream van de motor. En daar kan hij niks aan doen. En ja. Maar hij breidt ook die voorsprong daarna uit natuurlijk. Ik bedoel, het is eerst, Omdat die motor voor hem blijft rijden. Ja, tot zover Dumoulin net na de finish. Waarom hebben we het erover? Het heeft eigenlijk alles te maken met de etappe van zaterdag. Het is eigenlijk een aanloopje naar onze vooruitblik van de tijdrit. Ja, de strijd om het podium eigenlijk nu. Hè? Niet meer de strijd om de eerste plek. Nee. Die is vergeven als Thomas gewoon op zijn fiets blijft zitten en niks geks doet. Ja. De strijd om het podium is nu echt veel spannender geworden dan dat het voor de etappe van vrijdag was. Ja. Want Roglic is nu wat zal het zijn? 19 seconden benaderd. Hij is bijna een half minuut ingelopen. Hij Ja. staat nu nog maar op 19 seconden van de tweede plek van Dumoulin. En Roglic is een topper in de tijdrijden. Dat is eigenlijk zijn specialisme. Hij heeft dit jaar al 2 tijdritten gewonnen in het Baskeland en in Slovenië. En hij kan gewoon, Dumoulin zei, ik denk dat hij me gaat verslaan. Ja. Dat wil natuurlijk nog niet zeggen dat hij hem ook inhaalt. Maar het is het is 32 kilometer, dus niet super lang, maar het is wel super lastig. Het gaat namelijk op en af, op en af, op en af. Ja. Is dat op Dumoulin zijn lijf Dat is op geschreven? Dumoulin zijn lijf geschreven, maar gezien hoe Roglic klimt, is dat natuurlijk ook op zijn lijf geschreven. En nu, eigenlijk op alle mannen die nu vooraan staan. Dit is normaal gesproken kolfje naar de hand van Dumoulin, maar we zitten nu in de 3e week van zijn 2e grote ronde op rij. Ja. Hij heeft een grote teleurstelling moeten slikken op vrijdag, dat hebben we allemaal kunnen zien. Hij moet hij zal toch echt even Zich mentaal moeten herpakken. Ja, dat kan hij. Dat heeft hij laten zien. Dus, maar hij zal wel natuurlijk even die knop moeten omzetten dat hij weer gelooft dat hij hem voor kan blijven. Over geloof gesproken, Daan. We zijn natuurlijk eigenlijk de hele week of anderhalve week al bezig met... Is het mogelijk dat Dumoulin in het geel komt? Nou, dat kunnen we nu vergeten. Maar zou dit misschien zelfs, en ik bedoel het echt niet zuur of zo, maar zou dit misschien zelfs kunnen betekenen dat zijn woorden waarheid worden? Dat hij dus morgen, omdat hij mentaal geknakt is, wereldkampioen tijdrijden, er toch afgaat? Nou, dit was vlak na de finish. Hè. Ik heb gezien, ik heb het daar ook over gehad in het verleden, niet per se vandaag, maar in het verleden met ploegleiders en mensen die hem goed kennen. Zij zeggen allemaal, als iemand mentaal sterk is, is het Tom Dumoulin. Dus hij zal na dit interview, vlak na de finish, zal hij rustig naar het hotel zijn gegaan. Daar zal hij gaan doen wat hij heel goed kan, namelijk voorbereiden op een tijdrit. Hij weet precies hoe dat moet. Ja. En dan zal hij er zaterdag, heb ik geen enkele twijfel over, zal hij er gewoon klaar voor zijn. Alleen het feit is gewoon dat Roglic ontzettend sterk is deze laatste week van de Tour. Ja. Misschien wel de sterkste renner van de laatste week. Dus het zou ook gewoon kunnen dat zelfs als Dumoulin alles eruit haalt, dat Roglic hem alsnog verslaat. Ja, zeker is ook is dat wij op de zaterdag aan het einde van de dag weten wie er in het geel staat. En dat gaat Geraint Thomas zijn. Ja, dat kunnen we nu toch wel stellen. Nogmaals, hij moet echt van de weg gewaaid worden, denk ik, om die gele trui nog laten we hopen dat dat niet gebeurt. Want Thomas is gewoon de sterkste renner van deze Tour. Ja, punt. Met die woorden van Daan Ridder gaan we afsluiten. Waar het niet is dat ik jullie nog wel even een moment wil laten zien vanuit de mixzone. Dat zijn allemaal technische termen hier, maar met dus de gele truidrager. En die vroeg ik dus, je bent de hele week al bezig met
wachten en had hij het volgende antwoord op. We talked about it the entire week, day by day, day by day. You're one step closer. Could you explain how you're feeling right now? Day by day. Really? Seriously, yeah. As soon as you start thinking too much, you take your eye off the ball, it can go wrong. So honestly, yeah, just same approach, and yeah, hopefully can do a good TT tomorrow.